Maar wel eigenlijk gewoon het gewoon een inspiratiesessie. Okay. Waar liderazgo dus over leiderschap en generaal dus in zijn algemeenheid. Eigenlijk gewoon het dan gewoon een verhaal aan de hand van mijn eigen ontwikkeling. Dus hoe ben ik begonnen? Wat heb ik, welke ervaringen heb ik opgedaan? En zie welke inzichten, dus welke beelden heb ik daarbij gekregen. En dat heb ik met de groep gedeeld. En dat ging over leiderschapsontwikkeling. En daarna over mijn eigen gewoon puur transparante. Hoe geef ik zelf leiding en waarom doe ik dat zo? Dat is eigenlijk gewoon een inspiratiesessie over wat heb ik meegemaakt, wat heb ik gezien en waarom doe ik het zoals ik het doe. Pero essentie het daar gewoon en gewoon een college of zo gewoon, van mijn bisa gewoon hinderlang, zo moet je het doen. Dan zeg ik het verdad, dit is de oplossing. No, pero a mí no sabe que het verdad, het is mijn opinion, het is mijn experientie aan. Dus het is gewoon eigenlijk open, een dialoog, gewoon een dialoog, cultuur in de presente. Ja, gewoon een paar liderazgo, gewoon een paar gewoon humanidad, gewoon een paar, ja, biba huntu. Kijk, daar zeg ik het essentie aan. We moeten met elkaar samenleven. We moeten het met elkaar samen doen. En wat is eigenlijk het belangrijkste? Ja, daar ging het over. Nou, kijk, eigenlijk in een paar gewoon een paar publico mensen die dame of zo, daar ging het niet om. Het was gewoon eigenlijk een inspiratiesessie. Het ging erom dat we zagen eigenlijk essentie dat gewoon, ik vind, pero het is mijn opinion, leiderschap, dus liderazgo daar in essentia, het is een prioriteit, gewoon het prioriteit, dus eigenlijk het prioriteren van het bienestar y seguridad die bohinden dan. Esa kita promekos. En esa kita gewoon in deze visie betekent dat je menselijkheid altijd uitdraagt. Dus in essentie ta prome nos de papia. Hoe gaan we met onze mensen om? Hoe helpen wij onze mensen? Ja. Después daarna hebben we het over hoe gaan wij resultaten met elkaar behalen. Pas over het mijn opinion dat als je goed voor je mensen zorgt, resultaten dan komen vanzelf. Dus goed voor je mensen zorgen leidt tot betere resultaten. Omdat je meer verbonden bent met elkaar. Meer vertrouwen. Hinderlang te zien die zo'n mes gewoon gewaardeerd, gezond, die zingeving. En daarom, dus voor deze reden, ik ga maar spreken, investigatie ding een sociale agenda. Dus de tafelvoetbal, de dartborden, de opleidingsmogelijkheden, de gesprekken met de vloer, open deur policy. Gewoon om continu met elkaar in gesprek te zijn en kom je hinden dan. Dan zien die mensen gewoon ding connexion. Con mi, pero también con otro collega dan. Dat is het eigenlijk.